Prins Covid de 19e. En toen ineens werden alles anders. Werden regens van confetti en wilje stormen van truitmuziek, laat verwijde herfstblaaier en kaaie kille windje in stil verloten stroten. Werden heis ajorende stemmen, zaag uitgesproken fluisterwoord van stille hoop en brandend verlangen, na 3 dagen feestend geel en groen en rood. Werden de sleutel van een stad niet langer meer overgedragen, maar gesoep en geroof door prins Covid de 19e met zijn mutant-adjudant Omicron. En ging de stad niet langer broesend open, voor lol en voor plezier, maar hermetisch afgesloten toe. Kwam er geen goed meer uit de feesttent, maar enkel slecht en pijnlijk nuts vanaf IC's en uit het Haagse plush, verschaalde het beer in rustende vater en dreugde smink in deurskus, ongebroekt uit. En toen ineens werd alles anders. Wie het leven ons vroeg als pekskes voor een paar jaar uit te laten, werd alles anders. Behalve dat virus van vastelovend, dat struimt door Limburgs bloed, dat bestand is tegen ieder vaccin en ook weer deze tijd voor goed zal overleven. Goeiedag allemaal. Welkom bij de opnames van de digitale primeur van het Schwetskamerzool. Met de vastelovend draaien we alles om. Dus vandaag gaan de kappers niet naar het theater, maar veel zijn met het theater naar de kapper gegaan. We zijn hier vandaag te gast bij Vasco's Hoorsniederie aan de Neerstraat in Remun. Deze uitzending werd vanaf komende vrijdag 11 februari live uitgezonden op het YouTube-kanaal van De Nuil. En het bijzondere is dat we vandaag tijdens de opname nog een paar keer live schakelen met de middag van de Nuil. Vandaag wordt namelijk in de Farok City Film Arena de nieuwe jeugdprins van de Nuil en stadsjeugdprins van Remun uitgeroepen. Dus blijf kijken. We wensen u heel veel kijkplezier bij de digitale primeur. Met een fles coronabeer schreef ik deze woord als de nieuwe variant van het coronavirus van alle kant op ons afkomt. We zijn ondertussen aan de O van het alfabet. Nog even en dan zal een nieuwe variant de beginletter V krijgen. Coronavariant vastelovend.
zo rond 25 februari. Dan moet het veevirus uitbreken. Even het vastelovensvirus is geen krankmakend virus. Wiewaal, als de vastelovensvirus met veel beer, vlugel en frikadellen de kater van Neel nog niet groot genoeg kunt zijn. Vaccineren tegen het vastelovensvirus heeft geen zin en hoeft ook gaarhoeds niet. Door greuzen met op, door pap en mam, door vreun of gewoon omdat ze in een beestenrijk wonen. De schmink, die gooi zin. Het doet de band springen, het klasjeneren in een café of op een roerkade. Het vepen op een trompet of aan de optocht meedoen ontstijdt vanzelf en greut uit die pens. De NUL had vorig jaar als motto met afstand het schoonste, inhokend op de 1,5 meter afstand, die weer in acht moesten gaan nemen. Met deze nieuwe zwetskamersol proberen we toch een stukje van de vasteloven toe te brengen. Het stadhuis staat weer op stelte en we zijn blij dat de poetsdames ons op de heugde haaien van het wel en vooral wee in Remun. Jo Bertrams deelt de vastelovensschmert met het weer niet doorgaan van de 11 toch. Dat het aas niet alleen in zwart-wit rondbezoekt en al vooruitkijkt naar de toekomstevenementen, wanneer die kunnen doorgaan, bewijzen ze met haar uitstapjes op Palermo en Siena. Zo ook de Aard-Prinsenclub, die een bezoek brachten aan het hoogstgelegen café in Midden-Limburg, verloren prestatie. Blijkbaar moeten de grote evenementen in de zomermaanden gaan plaatsvinden, want dan blijft het virus op afstand. Die van het vleesboeket liet de Big Benny en Patrick flink gaas geven in het Drakenriek in Bezel. En dat gaf een richtige sfeer. Veel plezier met de zwetskamersol in de huiskamer, in bed of op een wc. Maar denk eraan, veeg u niet de foto mee af, want daar is dat glossiepapier niet geschikt voor. Het is dame na al die jaren nog introductie nodig. Café Oebaatser, podcaster, Madame Koer on Tour, maar vooral gewoon os Rezi, Outremun. Als ze Rezi vreugd, Rezi, maar hoe is het nu te doen dan? Zet Rezi gewoon in Remun, jong. In Remun is het te doen. Aan Remun is het te doen. Vasteloving is hier wonderschön. Ein Ungerein mit 1000 Freund. Vasteloving in Remun. Ja. Me streek het met zijn vriendhof best een aardig plein. Hele het Ikea en in Weerten stopt de trein. Venlo het de Primark, Sittard het zijn Joep. Maar zonder Remun is Limburg eine optocht zonder snoep. Wanneer Remun is het te doen. Vasteloving is hier wonderschön. Ein Ungerein mit 1000 Freund. Vasteloving in Remun. Ah ja, dank. En als de pil in brand steekt, deugt dat best oké. Het Mergeland is ook wel leuk, maar voor een dag of twee. Het Heuvelland is super voor een fietsenrennersrun. Maar allerschoonste stukje Limburg is Remun. Want in Remun is het te doen. Vasteloving is hier wonderschön. Ein Ungerein mit 1000 Freund. Vasteloving in Remun. Oh, als je dich ook ophelt, Remun, het is geluk. Remun, het is geluk, want in Remun is het te doen. Vasteloving is hier wonderschön. Ein Ungerein mit 1000 Freund. Vasteloving in Remun. Het is ein Ungerein mit 1000 Freund. Vasteloving in Remun. Het is ein Ungerein met al mijn vriend. Vastelovend in Remun.
Goedemorgen Dirk. Goedemorgen. Hoe gaat het jong? Ja, ik zal even... Kijk, ja, wie gaat het? Ja, toch wel spannend een beetje vandaag, Ja, hè? iets spannend, best een beetje nerveus. Nou, het is 2 jaar geleden dat ik als Vos immers mocht uitroepen, dus ja, het gaat spannend. Gewoon via daar in de stoel zitten? Ja, Oké? prima. Ja? Prima. Oké, prima. Wil je nog een tas thee of koffie? Lekker, tasje thee, dat is wel. Ja, prima. Dan doen we dat. Pakken we de fijn in de eerste stoel. Dat is goed. Kom maar. Zo, Vos Dirk. Ik doe nog even de zorg om. Dankjewel. Ik ga hem niet te strak doen. Want er moest nog een hoop kallen deze dag. Dirk Fransen, Vors en voorzitter van Stadsvastelovensvereniging De Nieuw. Welkom hier bij de digitale primeur. Ja. Ja. De mensen zullen misschien wel denken, god, zo'n Vors en voorzitter in die rol, tot nu toe niet zo heel veel te doen gehad, want ja, nog niet heel veel activiteiten. Dat is natuurlijk angst, dat weet Geer heel goed. Veerkrachtig verroet is het prachtige motto van dit jaar. Moet ik u vragen, wie is het met uw veerkracht? Nou, mijn veerkracht voor vanmiddag. Want vanmiddag hebben we weer natuurlijk het uitroepen van de Stadsjeugdprins. Mijn veerkracht, daar zit het wel snor met. Ik moet wel heel eerlijk zeggen, als ik de laatste weken, maanden, en dan ga je zelfs in termen van jaren praten, bijna in maart, dan is de veerkracht wel langzamerhand werd steeds lastiger. Niet omdat ze dat niet wils, maar omdat ze ook voor zijn geen bedrijf. Hè. Dus dat is met vrijwilligers, met leden te maken. En dan merk je dat het soms lastig is om door iedereen enthousiast in te krijgen. En als dat enthousiasme er is, dat is geweldig. Maar dan nog hebben mensen een focus nodig. En die focus is vanmiddag. Dus ja, die veerkracht die zit erin. Dus die is misschien, misschien auto wel een beetje te leren gehad, want het duurt toch allemaal lang. En je zegt al, veel vrijwilligers voor natuurlijk met te maken bij de vereniging. Maar die veerkracht die is er wel degelijk. Ja. Ook in de vereniging als geheel. Die veerkracht richting het uitroepen, dat is gegroeid. Wat in 3 weken neergezet is met het opeen gooien van een aantal commissies. We hebben direct gezegd, er bestaan geen commissies meer. Want we moesten nu out of the box denken en we moeten dat proberen te gaan organiseren. En dat werd magnifiek vanmiddag, daar ben ik heel van overtuigd. Ja. Vanmiddag is dan het uitroepen van de nieuwe jeugdprins van de Nieuw, de nieuwe stadsjeugdprins van Remuin, op een bijzondere locatie. Maar ja, met de mogelijkheden die er nu zijn en de ruimte die er nog is, toen aan de Vastelovend, is nog maar kort. Wat kan dus de jeugdprins allemaal gaan doen? Wat kan hij verwachten aan het programma de komende weken? Nou, dat vraagt ook heel veel veerkracht. Er zijn een aantal elementen die voor nu al zeker hebben vastgelegd. Zoals het uitreiken van het Schwetskammerzool en de Ulewapper op zaterdag de 12e. Zondag de 13e, daar zijn we nog een keertje naar invulling. Maar wat ook schoon is, de zaterdag daarna, de 19e, is er een heuse Ulejacht. Natuurlijk een beetje gericht op het term Vossenjacht. Dus echt voor de kinder. In de binnenstad van Remuin. Waarin ook de kindermusical, de kindermusical een rol hebben in die Vossenjacht, ofwel Ulejacht. Zondag de 20e kregen we hoog bezoek uit Weert. Daar roepen ze ook een stadsjeugdprins uit. Die komen de 20e naar Remuin met het speciale cadeautjes, ook weer voor de kinderen. Dus het is 's middags eerst gericht op de kinderen. En daarna de interne presentatie, maar die is er niet. Dus dat halen weer de lintjesregen halen weer naar voren. En ja, en dan het Vastelovensweekend. Daar werd natuurlijk nog een geviespaneld wat dan allemaal gaat gebeuren. Dus het programma werd nog vol genoeg. Dat programma werd vol genoeg en die 3,5 weken zijn zo voorbij. Prachtig, prachtig. Want Vastelovend is natuurlijk met afstand het schoonste. In een jaar had je het over het tijdelijke abnormaal. Ja. En zo langzaam kijken we ook vooruit naar de komende jaren. Wat voor ideeën zijn er al over? Wie gaat de Vastelovend de komende jaren uitzien? Ja, ik snap die vraag. We gaan je bij de nu toch als eerste vast aan die traditie. Paas is Pasen, Kerstmis is Kerstmis, Vastelovend is Vastelovend. Maar dat wil niet zeggen dat we niet dan even gaan kijken. Ja, maar als we nu nog zo'n jaar zullen krijgen, dat ze er al eerder, nog eerder dan vooral doen, veerkrachtig op kunnen anticiperen. Dus na de Vastelovend richting de zomer, zullen we er zeker met het algemeen bestuur en zoveel van gedachten gaan wisselen. Nou, is goed. Dan is er nog tijd genoeg om daarop voor te bereiden voor de komende jaren. Zeker. Verwachtende Daaf. Ik dank u hartelijk voor uw komst hier naar dit theater, want dat hebben we er vandaag van gemaakt. En ik wens u en de vereniging een schone Vastelovend. Dankjewel, want we gaan veerkrachtig vooruit. Zo is dat. Zo, nu staat je er weer goed op. Even afpoetsen. Dankjewel. Helemaal klaar voor het spektakel. Merci. Alsjeblieft. Zo. Prachtig. Hey, goedemorgen Frits. Ja, zit ik er. Oh, ik moet even de telefoon oppakken. Dan mogen ze rijk worden. Ah, oké. Alsjeblieft. Goeiedag. Met de mich.
Het leven van zwerfafval gaat niet over rozen. 3 buikwatreinen over een glaas, een shotje en een blikje. Een piepje staat verlaten op een muurtje langs de weg. Het had nauwelijks genoten, want Nemes drong hem leeg. Zijn hart ging echt tekeer, bij die lippen op de zinnen. Nu ligt het flesje schroebeleer in de ziep te grienen. Zijn blik in een lege kaaien, als het terugdenkt aan dat plein. Het werd stevig vastgehaaien, maar nu ligt het op een steen. Bijna 2 jaar lang hebben we ze niet zien stralen op de dansvloeren. Hebben we die lachende gezichtsgesneed gezien en die bijna niet de loks in ingaan. Maar nu zijn ze terug en beter dan ooit. Afgetraind en topfit mogen je als kiekers groots de splinternieuwe dans aanbieden van de damesschade van de Nul. Dames, we zijn nog een keer uitstappen! Goedemorgen, Vasco. Goedemorgen. Je mag eigenlijk al doorlopen. Je date is er al. En veel succes. Je kunt die kant op. Ja? Dankjewel. Morgen. Goedemorgen Margje Spijtjes. Wat moet ik zeggen? Margje van de Oranjerie, Margje van de kindergarde, de damesgarde. Of Margje, de dochter van Ton Ein Aardprins van Stadsvastelovensvereniging De Nul. Nou ja, het kan allemaal, Mat. Dus, Je hebt geen voorkeur? Nee, geen voorkeuren. Ja, we praten Nederlands, want je bent Nederlands opgevoed. Ja. Hoe komt dat? Papa en mama hebben daarvoor gekozen in de tijd om ons Nederlands op te voeden. Ze spreken wel allebei zelf dialect, maar toch gekozen voor een Nederlandse opvoeding. Ja, want je vader schrijft toch veel stukken, hè? Ook in de Zwetskammerzool. En Zeker. het gaat allemaal in perfect Roermonds. En dan de eigen kinderen in het Nederlands. Dus
Opvallend. Ja, hij is altijd wel afwijkend geweest, toch? Ja, oké. Ja. Nou, dat ga ik natuurlijk niet zeggen, hè, Margje, maar als je het zo hoort, dan... nou ja, een beetje afwijkend is goed, hè? Want, Zeker. Nou, Margje, je bent ooit begonnen, zeker nadat je vader prins is geweest, bij, als danser Marietje. Ik heb daar een mooie foto van. Ik denk dat ik dan deze kan pakken. En dan staan jullie hier bij de kiosk, denk ik, of bij Hattem. Bij Kasteeltje Hattem is dat, Hattem. Ja. En vertel eens wat, hoe ging dat daar? Nou ja, het is heel lang geleden, dus heel veel weken niet meer van. We zijn erbij gekomen, mijn zusje en ik zijn erbij gekomen in 84 toen papa prins werd. En we waren turfhoog en het was natuurlijk allemaal heel erg interessant wat er gebeurde. We moesten een dansje instuderen, er moesten op meerdere locaties gedanst worden, er werd overal mee naartoe genomen. Dus het was wel indrukwekkend. Niet dat we er heel veel van onthouden hebben, maar... De begeleiding, wie waren dat toen? We hadden het Stella. Ja. En, Stella Strauss, ja. En nu schiet me even die naam niemand te binnen van die meneer. Die is onlangs overleden. Dat was een beetje de begeleiding die je deed. En die zwierven de hele dag om jullie om heen? ons heen, ja. En de ouders natuurlijk ook, als die er waren. Ja. En dan moest je veel cola, sinaas, wat dronk je? Sinaas, ja. Cola, nee. En dan de buik vol en 's avonds naar bed? Ja, zoiets. Ja. En vol indrukken. Ja, dus oefenen, waar deden jullie dan? Bij Astoria boven. Ja. Astoria, dus op de markt, hè? Op de markt. Ja, dat zijn wel legendarische plekken eigenlijk, ook voor Roermond, hè? Dus dan oefenden jullie. En wanneer begon dat oefenen? Volgens mij ergens in oktober, november, oktober. En dan iedere zaterdagmiddag boven in het zaaltje repeteren. Met eerst gewoon allemaal stukjes dans oefenen. En daarna alles achter elkaar geplakt. En dan op een gegeven moment met de laarsjes aan. Dus, Maar dan deden jullie dansen, maar de ouders... Die hadden vast andere plannen op dat moment. Die zaten waarschijnlijk beneden aan de bar. Ja, dus die hadden de kinderen uitbesteed en dan konden ze zelf rustig doorzakken. Ja, op zaterdagmar lekker pilsje drinken. Ja, het was wel een beroemde middag altijd, zaterdagmiddag in Roermond. Hè? Café Nationaal en andere gelegenheden. Ja. Waar Paas en Maas vooral de zaterdagavond voorbereiden, zou je kunnen. Nou, dan ben je bij de kindergarten en dan ga je... Ja, in principe hield het toen op. Er is nu kindergarten, jeugdgarten, damesgarten. Die tweede groep die was er toen nog niet. En toen hebben ze op een gegeven moment de ex-kindergarten opgericht. Met meisjes die dan uit de kindergarten kwamen. En die gingen dan ook oefenen en een dansje, maar die mochten dan alleen op de kindermiddag. En op de maandag bij het Godshuis... Nee, niet... bij Schönele daar mocht je optreden. Dus, bij Camillus. Ja, het is inmiddels ook weg, dus ik kan me voorstellen dat we daar een beetje vergeten. Dus dan heb je eigenlijk even zo'n tijd dan het niks. Maar dan breek je door bij de dames. Ja. Maar volgens mij te vroeg. Ik was iets te jong. Je moest 18 zijn om erbij te komen. Ik was nog volgens mij 17. Maar ze hadden mijn zus gevraagd om erbij te komen. Ja? En toen heeft Janske gezegd van nou, ik wil wel als Margje ook meekomt. Ja, dan doen we het samen. Kijk, zo'n zus moet je hebben, hè? Nou ja, zij hield het jaar daarna mee op. Dus. Maar als ik dan, want ik heb hier wel een paar foto's liggen. En daar zijn wel een paar ruige foto's bij. Dan ben je dus, zeg hier met de oud-prins... Ton Uzet. Ja. En maar het was een woelige tijd als ik sommige foto's bekijk. Er gebeurde van alles. Nou, het was gezellig. Ja? Ja, het was leuk. En hoe ging dat dan als jullie na al het dansen die jullie hebben gedaan naar de Amstelclub moest? Ja, dan gingen we verder. Ja? Ja. We gingen verder. Of dat helemaal goed was, dat is een tweede. Later zijn we er ook op aangesproken geworden. Ja? Vertel. Nou, toen moesten we op het matje komen bij Naad. En dat het niet echt de bedoeling was dat we in pakje, nog na het ontbinden, zo uitgebreid in de Amstelclub stonden. Behalve, het mocht wel, als er iemand van de Raad van Elf of van de Prinsenkapel of van het Prinselijk Gezelschap bij was. Dat mocht wel, ja. Dus nou ja, daar hebben we ons dan keurig aan gehouden. Maar dan ging je ook stevig door. Ja. Ik zie hier een foto, volgens mij is dit vloeken voor een carnavalsvereniging. Dat je de prinsenmuts en misschien wel de vorstenmuts op hebt. Ik ben het niet, maar dat zijn mijn collega damesgardemeid. Ja, dat is misschien wel vloeken, maar dat gebeurde wel vaker. Ja?
ja, op een gegeven moment is het er gein en dan doen... dat dan straalt gebeurt deze foto ook uit. Dat Ja. er ongelooflijk veel plezier. Ja, absoluut. Als we dan, zie hier dat jullie ook zelfs bij deze foto, dat jullie zelfs gesminkt zijn. Ja? En ik weet niet of je er iets van kunt vertellen. Ja, dat was volgens mij bij het aftreden van Karel. Ja? Aan de foto, aan de medaille te zien. Het aftreden, dat was volgens mij de laatste dag en dan werden we geschminkt. Ja, Maar dat jullie gebeurde ook kijken niet ook altijd. iets treurig, zie ik. Zo. Ja, er houden natuurlijk ook wat dames op zo'n avond. Het is niet alleen dat de prins stopt, maar er gaan ook een aantal dames weg. Dus het is niet fijn dan. Ja, Dus, ik begrijp het. Traantjes, toch? soms. Ja, zeker. En dan gaat dat weg. Hè? Dan ga je afscheid nemen van de damesschade. Anders staat er weer een nieuwe fase. Uitgaan gewoon. Maar dan in één keer, dan krijgen we Aad de Nul. Ja. Nou ja, de Aad Prinsenclub en de Aad Adjudant, die zijn er altijd al. Of zover ik me kan herinneren. En op een gegeven moment is er het plan gekomen. Die kwamen al een keer bij elkaar, volgens mij, op carnavalszondag. Om daar ook een aantal oud-dameschadeleden bij te vragen. Wat mij opviel daarvan is dat jullie op alle pleinen van Roermond een beetje de dansstand doen. Ja. En bij de prins natuurlijk, bij de receptie. Bij de receptie eerst, ja. En hoe gaat dat? Krijg je dat nog allemaal bewogen? Eva van Brummans die heeft een dansje voor ons gemaakt. Die heeft dat helemaal opgenomen en zodat je thuis kan oefenen. En de laatste week voor carnaval dan gaan we op 3 dagen in een zaaltje bij de Oranjerie boven met z'n allen oefenen. Ja. En dan helpen we elkaar waar nodig. En dan ben je er klaar voor om op carnavalszondag een dansje te doen. En hoe is het dan maandag? Spierpijn. Ja, maar het is al 2 uur nadat de eerste dans is geweest. Ja. Oké. Nou, geweldig. Zeg, maar nu even naar je functie nu. Je werkt bij de Oranjerie. En wat is je taak? Zeg maar. Ik heb sinds een jaar ongeveer een nieuwe functie binnen de Oranjerie. En dat is programmeur van het theater. De meest verschrikkelijke tijd om dat natuurlijk in je schoot geworpen te krijgen. Want het ligt allemaal op zijn gat. Ja. En ik ben er wel druk mee bezig geweest om een heel programma in elkaar te zetten voor volgend jaar. Wat een moeilijk jaar is, omdat we uit de verbouwing komen van de theaterzaal. En het is nog moeilijker geworden de afgelopen paar weken, omdat de verbouwing is uitgesteld. Dus dat moet weer helemaal leeggeveegd worden en we gaan een heel seizoen niet draaien. Even vragen. Dus wat is nou de planning, zodat we in Roermond allemaal weten straks hoe het eruit gaat zien? We starten nu in juni dit jaar en dan gaan we starten met ruwbouw, afbouw, wat we zelf kunnen doen. Ja. En daarna start de verbouwingsploeg na de bouwvakvakantie. Ja. En dan gaan we het hele seizoen 2022, 2023 gaan we gebruiken om de theaterzaal te renoveren. Ja. En dan gaan we september 2023 weer open. Ik hoor wat jullie zelf kunnen doen, dus het sloopwerk dat wordt door het personeel gedaan. Veel wel, ja. Dat is ook wat agressie eruit. Dat wordt ook dolle pret van. Ja. Dus dan krijgen we weer een nieuwe Oranjerie, waar de nacht van de prins naar alle waarschijnlijkheid weer opgevoerd kan worden, uitgevoerd kan worden. Ja, op een andere locatie dan, Ja, dat wel. Ja, het gaat in de theaterzaal gebeuren dan. Ja. Ja. Oh, in de Oranjerie, in de theaterzaal. In de theaterzaal, dus toch weer daar waar een prins hoort te staan, midden in Roermond. Midden. Nou Margje, bedankt voor dit interview. We zijn een beetje wijzer geworden, weer een beetje geschiedenis gehad, geschiedenisles. En we gaan het zien in de Oranjerie. Zeker. Dankjewel. Neve dichter-performer is er bij de Nuul afgelopen jaar van grote waard geweest als hoofdredacteur van de Ulenwapper. Neven het gedicht Het Beste Medicijn heeft er ook nog het buikkwartrein gemaakt die allemaal terug te lezen zijn in het Schwetskammerzool. Het sonnet wat hij gaat voordragen nu is gebaseerd op Festilovend van het Vleesboeket. Hij was door live bij afgelopen zomer en dit is hem daarvan bijgebleven. Dames en heren, Frits Kriens. Festilovend. Mijn festilove slippers heb ik duchtig opgevreven. Mijn rispels keimde ik al Vasco-waardig in model. Al get corona's ingedronken, ik zat een stuk of 7. De speaker bij het schminken sting vanmorgen knokken hel. Na 1,5 jaar niks en minder wil ik maar één ding. Ik dring hem leg, dat platvink vol met opgespaarde pieken. Dus laat ik braaf mijn corona-check aan Billy kijken. En dan, nu span de stage. Ik vul dat er een truintje blink. Maar het liek u garoets niks op ons zo schone Münsterplein. Geen bontjas, maar Hawaii-shirts, geen snee en amper regen.
Ach, al is het even winnig, heb je zeker niks op tegen. Vasteloven in de zomer is misschien wel eens zo fijn. Ach, als ze er geweest was toen zeker in een geluiver. Vastelovend op de slippers, festilovend op een ruiver. Onze artiest is er helemaal klaar met. Verdig. Corona of niet, er moet een groot glas bier getapt worden en we moeten lekker het kunnen zuiveren aan de bar. Oh ja, en een beetje gauw. Rezi met Tap toch. Vasco, kind ze me even de horen. Die krollen het goed halen, jong. Ah ja, want dit is toch al een wild liedje. Dan moet ik geschikt voorzien. We lopen door de stad, er is geen minst te zien. We hebben zo'n doorzende cafés, gaat toe toch wellicht een glaasje bier. Heng is gesloten, Rines oog. De tram ruimt op en de Amstel, maar de deur gaat door net op slot. En het is toch pas 1 uur of 4, wat maakt dat doet nog een glaasje bier. Ik wou wie ene stier. En ik hou nog een keer op die deur, maar ook nu kregen we weer geen uur alleen. Maar ga toch naar bed. En ik denk alleen nog maar aan bier. Kom op, nu tap toch, doe niet zo flauw. Kom op, nu tap toch, en een beetje gauw. Oh yeah, kom op, nu tap toch, voor het dors. Kom op, nu tap dat toch. Kom op, nu tap toch, doe niet zo flauw. Kom op, nu tap toch, en een beetje gauw. Oh yeah, kom op, nu tap toch, voor het dors. Kom op, nu tap dat toch. Het ligt toch nergens op, neem zeudels erin. Het kelk is dus er geen hondjes in, remuinlijk op z'n vod. Braamte te vergeten, op slot is door de deur. Ook klaar nog al een bed met van alle beneur. Weer hebben zonnepech, oh nee. En waarom zijn nu al die kroegen dik? Zeg niet dat het aan corona ligt. Dat maakt ons ga ik zoet. Maar de ganse stad hebben weer gehad. En nemen ze het, kom binnen schat. Dat is toch geen stiel. En ik denk alleen nog maar aan bier. Kom op, nu tap toch. Kom op, nu tap toch. En een beetje gauw. Oh yeah, kom op, nu tap toch. Verbeut dorst. Kom op, nu tap dan toch. Ja jongen, eigenlijk moet je er dan toch in zitten, ja. Als je nu het koortje zit, dan kan ik er heel zo'n tweede stumpjes. Dan moet je me even de horloge gooien. Maar je moet dus gewoon zeggen, kom op, nu tap toch. Doe niet zo flauw. Kom op, nu tap toch. Een beetje gauw. Kom op, nu tap dan toch. Dat is heel simpel. Dus we beginnen. Kom op, nu tap toch. Niet zo flauw. Kom op, nu tap toch. En een beetje gauw. Oh yeah, kom op, nu tap toch. Voor het dorst. Kom op, nu tap dan toch. Ja, dat werd doorgaan, dat heel doorgaan. Hey, kom op, nu. Aha, kom op, nu tap toch. Oh, weer hebben toch. Oh ja, ik wil bier. Op nu tap toch. Doe niet zo flauw. Kom op, nu tap toch. En een beetje gauw. Oh yeah, kom op, nu tap toch. Weer een bedorst. Kom op, nu tap dat toch. Ik vind het. Oh, zeg jongens. Op de vastelovend daar. Wie dan ook. Kom op, nu tap dat toch.
Ja, maar dit is bieden tegen horen. We moeten gaan, hè. Zo mensen, net wie vorig jaar willen we weer graag aandacht besteden aan het Roemeens dialect. Dus we gaan weer met les 3. Ja, en we willen beginnen met de woord os en oos. We hebben os, dat schreef ze met één streepje naar rechts op de O. En we hebben oos, dubbel O-S. Wat is het verschil? Os is een persoonlijk voornaamwoord. Ze geven os de schuld. Ze roepen os dat van moeten komen. Die twee jongen daar, die zijn van os. Duidelijk. Komen we naar oos. Oos is een bezittelijk voornaamwoord. Dat kind daar is van mijn vrouw en mij, dat is dus ooskind. Of vastelavond vieren hebben we weer geleerd van oos elders. Duidelijk. Gebroken. Ik snap het. En dat uit os goed. Dat je naar onze uitzendingen kijken zit. Helemaal. Zo is dat. Roel, wat heb je nog voor de kijkers? Ja, waarde geluk verzeen ons dik. Dat is een goeie. Waar is het motto van? Stefan de Eerste. 2016. Aardprins van de Nieuw. En veel mensen kijken nog met veel plezier terug op dat jaar van Stefan. Maar truc, en het truc dat is een... Een truc is een hennigheidje, een foefje. Of een vrachtwagen. Of zo een een truc. vrachtwagen. Ja. Maar we kijken terug met een oog met puntjes erop. Correct. Als ik naar huis ga, dan ga ik terug over de brug. En niet met een truc, want ik ga met een gewone wagen. Ik ga niet met de vrachtwagen. Een oog met puntjes, we gaan terug over de brug. En druk. Heren, is dit alles? Nou, Dit is niet alles. dit is niet alles. We zien die vandaag natuurlijk bij de digitale primeur. Primeur. Roel. Oh, ik hoor het. Accenten. Even kort. Op kort staat een streepje. Op die ovaal. Van linksonder naar rechtsboven. Net wie op de O van de vorst. En de vorst het dors ook met een streepje. We gebruiken namelijk accenten in het dialect. Maar één accent gebruiken we niet. Dat is het... Het dijkske, het circumflexke, wie heeft het? Of het heutje. Of het heutje. Ja. Het Remuns heutje. En op bestaat niet. Er op de- bestaat geen Remuns heutje. Op de I hebben we ook een accent. Van linksboven naar rechtsonder. Van links, allemaal. Ja, Ja, klopt. ja, dat is best wel goed om dat te weten. Dat is best een lekker vestje. Zo Maar is dat. primeur? Primeur, om daarop terug te komen. Primeur schreef ze dus met AO achter de M. En dat zijn in totaal hoeveel puntjes? 4 puntjes. Want die staan op de, A en op de O. net weer opener. Bijvoorbeeld. Jongens, bedankt. De primeur, kinder me door. Hey, Jansen Jansen. Goedemorgen. Om even bier te knippen. Bier knippen? Ja, dat zitten we vanzelf maar kijken. Oh, ja, nee, bier knippen ken ik niet. Helaas. Maar je moet toch plaats nemen. Alsjeblieft. Dankjewel. Je vindt wel lekker bij vastkoken bent, zo te zien. Ja, kom maar, wil ik maar. Ja. Kom maar. Welkom Jansen en Jansen, Peter en Walter. Maar ja, ik durf het niet te zeggen. Best Walter. u het of best u die broer? Nee, ik ben het zeker. Ja, best u het zelf en doe het ook. Ik ben 100% Peter. Wie komt dat zo, dat je er zo beroemd bent weer als iedere man? Ja, doe eens maar één keer de optochten binnen. Dan met veel lieken op elkaar. Ja, dan steeds er dan één keer op. Hè. Ja, we komen daar dadelijk zeker op terug. Ja, twee broers, die gelijk geboren zo'n beetje. Ja? En kost die moeder al bij Regudijn haaien? Ja, moeder kost het gewoon door het terrein haaien, maar papa hij daar aan we toch wel eens een beetje moeite mee. Ja, wie ging dat dan? Ja, dan waren er wel eens een keer gehad dat er een ja, doet hij gevreed en dan kwam er achter de plaats op. En dan kreeg ik toch de verkeerde, ik kreeg een correctie van heb je me daar. Maar Vandoor die rode oren? Ja. Ja. Maar ik deed het wel afwisselen vast. Dat doe je zeker afwisselen, want vooral het kattenkoord is zo en alles bij. Ja. En, ja, maar dat moment werd in de wedstrijd, dus ik kwam toen met de fiets achter het zuurken om en toen stinkt papa klaar. En toen, vroeger kreeg ze nog wel eens een oorvie. Ja. Ja, toen ben ik ze plekken. Dus, nou, dus ja, dat wordt natuurlijk lastig, want je zit geboren, waar? we zijn op de Robert Geboel soort zijn we geboren.
En dan nog eens even, eigenlijk meteen naar de Velse Wijverroes. Ja. En later nog eens even pas eigenlijk eigen het feit trekken. Ja, ja. Ja, verzinnen het ziekenhuis geboren. Dat Ja, ja, het we waren, rang. we waren ook het te vroeg geboren. Ja. En dat is ook de reden dat we toen nog hekelen aan mensen die te laat komen. Ja, Dus we zitten altijd op tijd. Ja. Ik moet even kijken, want dit is natuurlijk de foto. Ik zie nog een naam of zo, maar ja, eigenlijk had ik er net zoveel haar als nu. Ja, dat is een betrug bij af. Ja. Zeg, maar die zijn gemaakt door Koch. Ja. En ja, Mathieu Koch, dat is het. Ja. Papa mam die had de trouwfoto's door al laten maken. Ja. En, ja. Volgens mij heeft hij de goedbon gegeven van als het eigenlijk... Ja, want ik denk dat ze tegenwoordig geit weer. Ja, dat... Maar we hebben een fase in hun leven en dan ineens dan... ik weet niet wie dat bekend, maar er stond er toch wel heel veel krullen op. Dat ging geen krullen, ja. Dat ging geen breuken, hoor. Nee, dat is ook weer van Koch, de foto. Dus eigenlijk zit je door Koch eigenlijk al die jaren... Kijk, bij ons zijn ze een beetje gelukt. Je dat direct 2 man op 1 foto, dus dat childe dus ook een beetje. De helft van het geld, zeker weten. Jongens, voordat we verder gaan, we gaan even te drinken bestellen bij Vasco. En Vasco heeft vast een paar buusbeer. Vasco, heb je een buusbeer? Ja, kom eraan. Ah, dat is Vasco met het beer. Ja. Oh, lekker, ja. Nou, en een remuntsbeertje, hè? Maar dat hoort er wel bij. Van het feit of van de stad of van de binnenstad, wat maar je doet. Alsjeblieft. Dan zetten we dat even in. Normaal drinken we goed de fles, toch? Ja, weer sneeuwt wel. Nee? Nee? Oh, ik wel. Nou, eens even prosten. Nee, proost. Ja, dat er in de glossie van de zwetskamer zo staat, hè? Ja. Dat is het, hè? Want de meisjes van hebben er ook al in gestaan. De meisjes hebben er al in gestaan. Ja, met de optocht ooit. Die hebben genoeg optochten al gelopen, ja, leuk. En hele mooie pakjes. Maar En toen kregen we weer ook een beetje de smaak te pakken. Ja. Maar dat heeft toch een paar jaar eigenlijk geduurd. Die heeft mij over de streep getrokken met dat idee van veel lieken op één. Want 4 lieken op 1. Ja. Dat had je eigenlijk al het jaar eerder willen doen. Ja? En toen, ja, de dames die waren dan niet in het begin echt blij met van... Kunt je dat wel maken? Kunt je dat wel maken? En dit en dat. En toen, dat jaar erop, we dan nog een keer geopperd. En toen had je toch echt gezegd van, ja, dat gaan we gewoon doen. Ja, en dan, Oh, dat is wel weerstoes. Ja. We zijn niet altijd te makkelijk, maar dat is ja. Maar wacht eens even, hè. Ja, wie zit Peter, Walt. Ja, nu ben ik een beetje de draad. Nu ben ik een beetje de draad kwijt. Ik ben Walter. Ja, nee, ja. Oké, nou ja, het zal wel zijn, ik weet het dan niet. Maar, dus dan heb je 4 lieken erbij. En dat jaar dan nog? Dan had je voor 1 eigen tweeling. In 1 eigen tweeling. Dus, en dat was ook heel leuk. Dus wat dat betreft, ik moet zeggen, het Johnson wat we ervan vonden waren de volgende dag kregen we 's morgens om 7:30 ging de telefoon aan. Ja. En ik moet zeggen, het ging op de voorpagina. Ja, ik moet zeggen, dat is toch wel geweldig. Vonden we wel geweldig. Ja. Op de voorpagina. Maar eigenlijk dan zo, dat is de eerste prijs. Denk het, hè? Dus, dan werd ze toch gewaardeerd door de... Ja, want de man maakt de hele dag foto's en pakt er echt trouw uiteindelijk. Nee. Maar het worden natuurlijk ook twee geweldige ideeën toegespitst op het Jansen en Jansen. Ja. En toen sting al nog zo de coronastingen doen aangekondigd en gezet. Dus het stond er net boven. Dus ja, wat is belangrijker. Ja. En had je ook al een idee voor het jaar daarna? Wat dus niet doorgegaan is. Dat idee, dat staat al. Ja? Ja. Maar daar gaan we nog niks over zeggen. Daar gaan we nog niks over zeggen. Het heeft wel weer met Jansen en Jansen te maken. Dat heeft toch wel, jawel, eigenlijk heeft het toch wel met Jansen en Jansen te maken. Oké, nou, van dat gaan we gewoon bekijken. Wat Geert zit dan opgegroeid in het veld. Ja. En je zit bij voetballen geweest, ben ik weet. Hij is zelfs adjudant van de prins van Zwift voetbalvereniging geweest. Nee, zelfs jeugdprins geweest, bij Zwift. Ik ben de prins geweest naar Zwift. Ja? Weet je de spreuk nog? Ja, geen spreuk is ook leuk. Kijk, dat ligt een beetje op niet zo leuk als mijn spreuk. Ja, maar dat waren maar deze spreuk dat waren al een jaar eerder. Ja? Dus dit is in 86 geweest. Dus, ik weet niet wanneer dat maar iets. Dit moet je zitten misschien wel afgeven. Ja, nou, daar wil ik niet te veel over zeggen, want dat zien we nog wel.
Dan zit je bij voetbal of wat dan ook? Er gebeuren anekdotes op dat keer. Peter en Walter of Walter en Peter zit. Ik ben heel even bij Zwift geweest, gevoetballen. Ik ben er toen met gestopt en heel doorgegaan. Ja. Later nog ben ik ook weer gaan voetballen. Maar we hebben toch een hele tijd eigenlijk niet bij gevoetbald. Alleen in de laatste jaren we waren nog samen gevoetbald. Maar we hebben ook nog een heel leuk verhaal gegeven bij de veteranen. We gingen op vakantie en Jeu en Remy die waren ook leider bij ons. En die zeiden van of we nog eens op vakantie, we komen eigenlijk toch uit man tekort. Ja, ik zeg, wat je even kunnen doen? Ik zeg, dan laten we Walter maar met voetballen. En het leukste het waren onder een halen, dus we hoefden eigenlijk nog niet ver te gaan. En toen heeft hij metgenomen in plaats van mij. Ja. In halen, ja goed, ik kan hem beter vertellen. De Remide kwam ik toen eens ophalen. Dus ik kwam ook op op het sportpark, kwam ik al met die jongens aan, eerder in Staproed, ik loop het park op en sommige van Halen die keken gewoon aan alsof ze niet kosten. En die keken me ook al aan van, en die dachten al van dat speelt er natuurlijk. Hè. Ja. Nou, fijn gevoetbald toch, een paar vrienden van mij die stingen ook te kijken, die waren al direct aan het roepen, zit je aan het joe, want voor zullen af en toe wel een beetje met gewicht. Nou, voor heb ik gewoon gevoetbald. En dan ook 's middags in de kantine met een jong van Halen. En ik zei, nee, ik zit er nou zitten. Ik heb vanmorgen naar die broer zitten kijken. Zit er één gezicht, één gezicht. Zo, wie de spreekt en wie de lup en wie de duidt. Dat is precies hetzelfde zit. Dat heb ik nog nooit gezien. Ik zeg dat op zoals een tweelingbus. Ja, dus hij heeft echt helemaal niet in de gaten. Nee, dat zijn een beetje de verhalen. Maar eens even kijken, want dat stuk dat hebben we hier al uitgeprint. Oké. Ja, maar ik heb zelf gehandbald, dus ik weet wat er in de kleedkamer allemaal gebeurt. In de kleedkamer gebeurde ook nog het leuk. Ik kwam dus met de jongens samen door. Ja. Sommige van hun team, die wisten, had je nog niet in de gaten dat ik met zou doen. Ja. Dus een van hun terug. Ik dacht, dat is toen een Romensoort. Ja. Ik zeg, hallo, ik zeg, voetballen vind ik belangrijk, dan kom ik voor terug. Ja. Toen besneed normaal zitten. Daar kwam ik echt niet voor terug. Ja, dat zelf niet in de gaten. Zeker die meisjes van Nux, hebben die wel eens in de gaten dat WM is? Nee, zo over het algemeen wel, maar ene keer heb ik bij haar geslapen met de vaste Norwens. Samen. Maar waar bied ik mooi? Ja, waar ben ik goed, ja. En waar geslapen, hè. Ja. En we gingen inderdaad met zo aan. En Nicole, dat loog dan. Ja, en een keer kreeg ik de slappe lach aan. En dat draait ze gewoon. De bus valt er net. De bus valt er net. Nou, dat duurde me het bij doen. Ik zeg, ik ben Walter. Wat? Doe bus het niet en wie en zo. Dat geloofde gewoon niet. Dat meende echt dat virus verwisseld eigenlijk. Ja, dus, maar ik heb ook een idee dat hij jouw kamer toe gaat verwisseld weer. Want ik weet niet tegen mij met een kalm ben. Nee, dat heb misschien door een buurt. Dat zal door die buurt zijn, ja. Nou, dat zijn wel de anekdotes die er zijn natuurlijk. En fantastisch dat je in de optocht hebt gedaan. Het hele verhaal zijn natuurlijk in de Zwetskammerzaal. En we gaan niet alles verhooien. Dit komt dan in de uitzending en dan gaan we de Zwetskammerzaal eens lezen. Wie het met Jansen en Jansen allemaal zo in het leven gaat. Dankjewel en wel thuis. En er zijn geen hobby gekomen, dat zie ik wel. Nee, dat zal ook niet meer lukken doen. Nee. Maar ik heb al een tip van Vasco gekregen. Die kennen het baarloten. Kijk, ja. Oké, dankjewel. Goed. Rezi was vroeger vol slanker, wie ze dat netjes zeggen. Tegenwoordig is er niks meer van te zien overigens en zingt er alleen nog maar over. Ons Rezi met slank zien. Even kijken of er erop staat. Even kijken. 11. Start! Alles maar slikken, doe hebt niks meer te bikken, want u wilt zo graag slank zien. Kan niks verrekken als die spieren maar strekken, want u wilt zo graag slank zien. En doe naar fitness, step aerobics, tennis, aqua, jogging. Laat die pants niet hangen, doe dan de bodystocking, doe dan de lean. Doe het best, het is die eigen show, die trillen met batsen. Dus dan niet de kwaadje, want slank
slang wie een bol. Slang zijn, dat is het helemaal. Slang zijn. Slang zijn. Jij vette friet en nee, du kunt niet genieten, want du wilt zo graag slank zijn. Nooit chocola, nee, alleen murkens en sla, joh, want du wilt zo graag slank zijn. Dagen, kuren, weetwassers en liters water. Brood die eet, weet wat ze eet, du wordt me dankbaar later. Dood aan de lijn. Du wil zo graag, ook al duidt het pijn, du moest het bereiken. De slang niet te zeiken, want moeten we allemaal slank zijn. Zo slank wie een bol. Slank zijn, dat is het helemaal. Slank zijn. Slank zijn. Een dansje. Slank zijn. Nou, de schoonheidsspecialisten voor een body wrapping. Cosmetische correctie van het schaap dat door het slap hing. Dood aan de lijn. En zapt de moed, er is altijd op. Doe Christ door reductie, op een liposuctie. Want slank zijn, moeten we allemaal zingen. En zo slank wie een bol. En dat is het helemaal slank zijn. Oeh, slank zijn. Ah, slank zijn. Oeh, slank. Zo, dan moet ik even een tattie in de oor. Dat ze er straks, als de muts afzet, dat ze er ook nog toeluutjes. Zeker. Zo, kammetje. Prachtig, alsjeblieft. Zo, jongemat, hier zijn we dan. In de Verrock City Film Arena. Daar zijn we niet, want daar waren we net bij het uitroepen van de stadsjeugdprins Joep III. Met zijn adjudanten Celeste en Arthur. Proficiat met een installatie tot jeugdprinselijke gezelschap van Gemeun. Geweldig. Alsjeblieft.
En wat fijn dat je de tijd hebt genomen om even naar de studio te komen waar we vandaag de digitale zwets hebben opgenomen. De digitale primeur. Zeker. Zeg, en dat prinsweren, daar heb ik een schep van gehoord dat dat al jarenlang de druim is. Klopt dat? Ja, zeker. Vertel eens. Wie is dat gekomen? Ja, wij eigenlijk ook niet. Nee? Vroeger wou ik altijd al prins worden, want het leek me graag chic. En nu ben ik het dus. Nu best het. En wie lang heb je op moeten wachten? 2 jaar. Heb je er 2 jaar moeten wachten, joh? Dus heb je dat altijd niet geheim moeten haaien? Chic weer. Een beetje wel. Zeg, Celeste, na Renske en Eunice en Bibi zit hier de vierde dame in het jeugdprinselijk gezelschap. Ja. We werden nu langzaam tijd voor een jeugdprinses bieden nu. Ik zou het eigenlijk niet weten. Nee? Zoals ze niet weten, hè? Wat zeg je hier? Nee, ik vind het, nee. Nee, dat blieft het voor jongens, zeg je hier. Ja? En dat zeg je hier helemaal niet. Ik weet het niet. Nee? Maar als ze nog maar niet altijd een jurk hoeven te dragen. Dat kan het. Kijk, want dit ziet ook beter goed, of niet? Ja. Ja? Jazeker. Een prinses in pak, dat ken zeker. Hè? Het zijn 8 uur. Eure pap, Allard, die is prins geweest, hè? Ja. Ja, en nu zit je adjudant. Ja. Maar, over 13 jaar viert er nu 9 keer 11 jubileum. Is het dan misschien een idee om zelf prins te worden van de nieuw? Die me wel tof. Alleen nu is het allemaal nu en is het wel leuker. De spanning is nu. En als je dan moet groepen wordt, dan heeft ze die spanning niet. En dat vind ik jammer. Dat is een goed antwoord. Dan missen we het spontane. Ja. Ja. En wat is opvalt vanmiddag, want we kennen u alle 3 wel een beetje van het ene en het andere, maar dat je in één keer allemaal plat kunt kallen. Geweldig! Heb je ons al die jaren voor de gek gehaald eigenlijk? Nee, eigenlijk niet. Want een week geleden in één keer begon ik plat te kallen tegen mijn moeder. Vernoem het niet? Ja. Dat was het vastelovensvirus. Ja, ja. Zo, nou, en we hebben nu natuurlijk vanmiddag gaat doen een opname, de live opname van de digitale primeur. En normaal reiken we het eerste exemplaar van het Schwetskammerzaal uit aan de grote prins. En vorig jaar hadden we goeie vervangers, de Scheenprinsen, maar dit keer hebben we geen grote prins. Daarom, Dennis, dit heb schat hè. We gaan het eerste exemplaar van het Schwetskammerzaal 2022 uitreiken aan de nieuwe jeugdprins van de Nieuw. En onze Joep de derde, alsjeblieft. Dankjewel. Pak hem maar eens uit. Het papier moet kapot. De trom roefelt. Laat hem maar eens in. Oh. Kijk eens. En dan mogen we dit interview beëindigen natuurlijk met maar één ding. Kijk in de camera. We mogen eindigen met eure spreuk. Joepie! Het is een vastelavond! Yay! Hey! Jongens, we zien ons hè. Zeker.